ik sta bijna 25 jaar voor de klas. Ik sta 20 jaar voor de klas en ik ga nog 20 jaar voor de klas. Leerkrachten gaan met elkaar in gesprek over pedagogische en didactische vaardigheden. En dat vind ik het mooie van dit project. We zijn in april begonnen en we zijn in eerste instantie aan de gang gegaan met observatie-instrument. En daar hebben we tijdens de training mee geoefend, maar ook in de klassen bij collega's. En we gaan nu verder met hoe gaan we het gesprek aan met de collega's. Ik geloof dat je heel erg van elkaar kunt leren en dat het beter werkt om van elkaar te leren, dus collega's onderling, dan dat je leert van iemand van bovenaf die opgelegd is om jouw dingen te leren. Toegevoegde waarde voor mij persoonlijk is dat ik door deze training ook weer heel veel leer. En het leuke vind ik eigenlijk dat ik ook in een klas van collega's mag gaan kijken, waardoor ik zelf ook weer nieuwe inzichten krijg en die ik kan gebruiken in de groep. En ik vind het heel belangrijk dat ik weer allerlei gesprekstechnieken krijg aangeboden. Ik ben niet degene die het allemaal weet. Het is 1 en 1 is 2, samen weet je gewoon meer. En omdat je erover gaat praten, ga je dus nadenken van waarom deed ik het zoals ik het deed? En zou ik het ook op een andere manier kunnen doen? En ik denk dat je dan je onderwijs op een hoger plan kan tillen uiteindelijk. Ik ben niet de deskundige die kennis komt brengen. En dat is ook helemaal niet nodig, want ze weten het zelf heel goed. Je kunt in de interactie met je collega, die hetzelfde werk doet, die ook jouw kinderen goed kent, die de school goed kent, kun je samen zo ver komen. Dat heb je geen andere voor nodig. Ik denk dat het als een olievlek gaat werken als je hoort dat het en dat het veilig is. Het is altijd spannend als er iemand in je klas komt, maar als het een collega is die voor de rest niets van je vindt en het alleen maar waardeert dat je bij elkaar binnen mag komen, dan is de drempel gewoon veel lager. Ieder team wordt er sterker van als je in staat bent om met elkaar in gesprek te gaan over de kern van je werk. Daar groei je van als team.